Kijk, record. Okay. James? Corre isso. Trein animal. Als je bij zo'n episode. Oké. En dan moet ik hem voor je print of wat? Het zal nice zijn. Gaan print of gaan? Je hebt mij deze Zal ik het maar doen? Oké. Cool. Moet ik zo komen of is het? Ja, je kan ook zo komen, kom kijken. Dat kan ik allemaal. Die uit, hè? Ik heb die salade gereageerd, hè? Heb je het ermee? Zei niet. Heb je het ermee gedragen? Als je te lijf goed afstellen, wat heb je dan Wat heb je afgeleid dat je afstaat? Heb je het ermee gedragen? Hoe dat? Hoe sta je nou? Ik weet niet. Heb je het niet doorgekomen? Ik vind het kom niet van wat ik zeg, wat je bij hebt. Oh, kijk toe. Ik weet niet, als je zo niet de bal moet zo in te krijgen. Lekker met pudding. Als je slim Hoi, ik sukkel met jou, Jippie. Hoi, ja. Zal ik hier eens even dag met je praten? Hè? Wat is die Aki? Raymond! Dat is niet funny! Ja, maar je hebt hem al gekeken, was je vanuit de zin. Zet maar. Je dacht niet van hier iets in doen. Jullie ook? Er was een GoPro in mijn camera dan. Ach, in mijn kaart dan. Wie de GoPro? Jullie het tot blinker goedjies in mijn kaart gezet om te laten uitspuiten en mijn aircon helemaal opgedraaid. Dat is een goede pak, ik verstaan er niet lekker mee. Maar dit is nou met een nieuwe reeks, dus meestal hebben we gesê hulle gaan prankspoel die eerste een. Zie jij denk je is een grap? Nee, dat is niet wat ik sê nie. Dat is zo. Ja, ik kreeg je die niet dat ik ze aanstel. Dat is goed. Dankjewel, Mathieu. Dat was ook koud.